zijn er. We gaan er gewoon wat van maken, want anders gaat het. We moeten onhara zijn. We moeten onhara zijn, toch? Dus we kunnen niet al te lang hierop gaan zitten doorzetten. Het komt vanzelf wel goed. Vanavond goed. Ik kan niet geloven dat we al snel bijna aan het eind van maart zijn gekomen. Het gaat snel, man. Betekenen dat we op TikTok aanwezig al zijn. Ook zijn. En ik las laatst een artikel waarin stond dat de wereld. Dus dat betekent dat de dagen ook ietsje korter aanvoelen. Zie je? Aan zomaar Miki Safiri. Safiri, ik weet niet of het correct is. Dat weet ik niet. Het kan zo zijn, het kan niet zo zijn. Ik durf het niet te zeggen, maar naar mijn gevoel gaat het wel heel snel met de tijd. Anyway mensen, welkom. Jullie zijn nu onderdeel van het spel Kabroki Yukoni Essie. Razendsnel spel waarbij je tegen de tijd moet spelen. Even kijken. Yes, we zijn ook gewoon live op TikTok. Die mensen op TikTok, we zijn weer terug. Vorige week was het een beetje. Ja, Asambe, ik wil lo jugu jugu jongen. Trawiki. Verleden wiki. Oh mijn god. Oh mijn maakte dat. Het duurt soms eventjes voordat mensen komen. Voordat mensen zeggen van, hey, ik ben er, ik zie dat ze weer live is. Ja toch, binnen bakka. Hebben jullie me gemist? Beter zeggen jullie dat jullie me hebben gemist hoor. Beter zeg je dat je me hebt gemist. Kijk. Ja man, we zijn er toch. We zijn er. Beter zeggen jullie dat je me hebben gemist. Nonsense. Essie, als je er nog nooit van hebt gehoord en je wilt weten wat het betekent, Kabroki Yukoni Essie, gebruik je kennis snel. Letterlijk, heel simpel. Straight to the point. Wat is het dat je moet doen? Je krijgt 20 vragen en het is heel ver. Het kan zijn dat je oplossen. Het kan voor alles en nog wat zijn. Voor alles en wat. Ja, het is niet één bepaald ding. Het zijn verschillende dingen waarmee je te maken kan krijgen. En er is natuurlijk tijd aan verbonden. Per vraag is er een aantal seconden die je hebt om het te kunnen beantwoorden. Ja? Dus je krijgt niet ellenlang de tijd om na te gaan zitten denken van wat is het niet. Nee, wel echt tot een antwoord te komen binnen de Maar ja, dus mensen op TikTok, gewoon vol, blijf gewoon lekker zitten. Want ik ben er nog steeds. Hoe speel je het spel? Ja? Je kan meedoen. Hier boven mijn scherm. Dat is een QR-code. Ja? Zie je nu? Gaat de QR-code weg. Samsa na gaan die Samsa. Blijf gewoon daar. Blijf gewoon. Het moet me echt hebben. Ja, maar ik ben een pitbull. Als ik ergens mijn tanden inzet, dan laat ik niet los. Ja, dus ik blijf aanhouden. Het spel wordt als volgt gespeeld. Je ziet de QR-code hierboven. Met de QR-code kan je scannen met je telefoon, je cellulaire, je mobiel of je tablet. Als je een tablet hebt, dan kan je natuurlijk daar ook de QR-code mee scannen. Zodra je het hebt gescand, dan komt er een vraag. Wil je deze koppeling openen? Jij zegt ja.
Je hoeft niet te betalen. Ja? En ik zie niets wat er gebeurt in je app, in je WhatsApp. Ik lees je berichten niet. Niets gebeurt in die zin. Wat er gebeurt is dat er dan een kom wordt geopend, je komt op de website terecht en dan wordt aan je gevraagd wat is de code. Die code die je hier boven me ziet, 224 224 invoeren. En vervolgens wordt er ook van je gevraagd, wat is je naam? Je mag een geuzennaam invoeren, je mag je eigen naam invoeren, je mag een koosnaampje invoeren. Zolang ik maar net... Hoor je netjes, Sharon? Ik wil geen gekke namen zien, ik ga het gewoon weghalen. Ik ben fire. Ik ben echt fire. Met poeren. Ik haal die naam weg. Als ik gekke nooit. Ja, jullie niet zo opgevoed, zou ook ons niet zo gedragen. Hier in de live. Ja, hier in de live. Gaan we ook niet doen. Je zal eten, ouders thuis. No doen, ja. Oké. Goed, dat is dan het spel. En elke keer krijg je de kans natuurlijk om een vraag goed te hebben. Je speelt mee voor de eer. Je speelt mee voor de eer. Dus nee, er is geen prijs. Iemand wint. Maar na grani sa je kisi. Isabi? Na grani sa je kisi. En voor de mensen die meedoen in het spel en de QR-code scannen en dan meedoen in het spel. De winnaars worden gewoon bekend via de social media platformen van Spanktori Academy. Dus daarbij krijg je de kans om aan mensen te laten zien van Ishi. Ja, ik ben praten jong. Ja, ik ben one van de man. Of mini uma. Maar we hebben niet alleen maar mannen hier, toch? We hebben ook vrouwen. Zo, mensen. Ik ga mijn scherm even klaarzetten, zodat ik de mensen hier op TikTok kan zien. Ik kan ook de mensen op Facebook zien. Dus ik heb jullie hier. Ik kan het overal zien. Weet het volgende. Ja? Soms komen het commentaar komt ietsje trager bij mij binnen. Het is gewoon een paar seconden verschil. De reden waarom het bij mij ietsje langzamer binnenkomt is gewoon vanwege het internet. Ja? Niet in de social media. Waarom reageer je zo traag? Het is internet. Ja? Anomi abas. Na KPN. Kako so yera? Oké. Nog actie. Gaan we niet doen. Goed, ik ga mezelf verwijderen, want ik wil jullie focussen op hetgene wat er boven mij is, ja? Dus het gaat niet om mij, het gaat om Miss Rivière. Ik ben er nog steeds en ik zie nog steeds alles. Maar het gaat om het spel. Het gaat om het spel. Kijken of dat nu gaat lukken. Vandaag nog. Eens even kijken. Jullie hebben de tijd gehad om te kunnen scannen. Om mee te kunnen doen. En juist, zo wil ik het zien. Nu zien jullie alleen het scherm. Ik vraag niet aan je. Dankjewel voor de likes. Mensen, vergeet ook niet jullie likes door te geven. Welke mensen op Facebook, welke mensen op TikTok. Je kan duimpjes geven, je kan hartjes geven. Al dat soort dingen kan je meegeven. Dat laat zien dat jullie het leuk vinden natuurlijk. Ik vraag niet aan jullie om perfect te zijn. Gewoon meedoen. Ja? Niet bang zijn om fouten te maken. Ben ik ook niet. We maken ze dagelijks. Het is oké. Ja? Het is gewoon een leuk, gezellig avondje. Succes! Eerste vraag. Een woord. 1 letter hoort er niet bij. Ja? P-N-I. Wat is het woord waar ik op zoek ben? Ja? En belangrijk, je moet het doen met wat ik... Ja? Je moet doen met wat ik je geef. We gaan toevoegen. Poer, toe, 3 letters. Nee. Je moet het doen met wat ik je geef. Daarmee moet je het doen. Mensen van social media. Wat denk je?
KPNED. Woord kunnen zijn. Wat woord kunnen zijn. Je mag 1 letter weghalen. Singelingelingeling. Het antwoord is denki. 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 Dus dat betekent dat de P er te veel in zat. Even kijken. Shell Art Star zei denki. Ja. Ja, ik heb je gezien. En zoals ik net zei, er is altijd een beetje vertraging. Dus dat betekent dat je het heel goed. Zo wordt het spel gespeeld. Het logo. Daarachter. Er staat geen vraagteken daarachter. Maar van wie is dit logo? Ik zag ineens heel iets geks gebeuren daar op TikTok. Wat was dat? Dat is wel heel raar dat. De mensen die vaak naar Suriname toe gaan weten precies van wie dit logo is. Wanneer ik naar die filmpjes kijk van mensen wanneer ze naar Suriname gaan. Mikaru, me firere. Me firere. Maar jullie weten wat het is. Even kijken, Shell zegt Keerpalani. Ik zie hartje, Keerpalani. Hoi hartje, ik ga je Lobby noemen. Ik hoop niet dat je het erg vindt, maar ik ga je Lobby noemen. Vind ik een mooie naam, Lobby. Want ik zie het hartje, dus ik noem je Lobby. Ik zeg Keerpalani. Ik zie 2 keer Keerpalani. Inderdaad, Keerpalani. I bet better and cheaper and get the best. We gaan door naar vraag nummer 4. Piramide. Alleen we hebben I, tu, oppo. I, tu, oppo. Ik mijn notitiëren, want ik snap dat misschien niet woord van pre. Eens even kijken hoor. Ergens geschreven. Even kijken. Shell zegt potti. Potti. Potti, potti, potti. Nog een paar seconden. Is de rest het met Shell eens? Star. Lingeling, Shell. Je hebt dat heel zijn, hè? Ik ben meestal maar 1 woord. Vind ik wat makkelijker. Een beetje gemakzuchtig van mij. Maar er zijn hele scherpe mensen hier. Die zeggen van nee. Ik heb op tenti negi, tenti vevi. Ik zeg toe tenti nanga negi, tenti nanga vevi, tenti nanga siksi. Negi. Je stem hapert. Hebben anderen daar ook last van? Ja, dat kan heel goed zijn dat mijn stem hapert, want de verbinding doet heel vervelend nu. Ik weet het, Cher. Ik weet het. Ik ben inderdaad heel erg aan het haperen, denk ik hoor. Maar hou vol. Probeer een beetje met me mee te denken. Klink ik alsof ik onder water ben? Of dat ik door een blik heen aan het praten ben? Het is toch vreselijk. Aan elkaar toch. Even kijken. Shell zegt soppie. Woord toe naar soppie. Mensen van Facebook, wat is jullie antwoord? Want dit is matap TikTok. Kapu en de is. Inderdaad, soppie. Shell, je hebt de combinatie van beide. Mikado!
kan er nu niks aan doen. Sorry, schatjes. Wacht even. Ik ga even iets controleren hoor. Voordat ik naar de volgende vraag ga. Ga ik even iets controleren. Hoe ik klink. Nou, volgens mij op Facebook ben ik überhaupt niet eens te horen, denk ik. Asan, die zei hier is machine. Laat me kijken. Hoe klink ik op TikTok? Oké, nou, het klinkt redelijk nu. Maar hou vol. Ja, dus ik zit niet in een bad. Ja, ik heb niks aan mijn mond. Geen blik of zo. Na internet jaren, na KPN jaren. Na KPN, kon weer meer. Vraag nummer 6. 2 woorden worden 1. 2 woorden worden 1. Woning plus gewaad. Woning plus gewaad. Het is wat beter. Oh, kijk. Daboe. Maar ik denk dat ik op Facebook niet goed ben te horen hoor. Mensen, sorry op Facebook hoor. Met Biggie pardon jaren. 2 woorden worden 1. Oh nee, kijk daar. Op Facebook ben ik ook. Oké, goed. Actie je money maken. Ja, de base. Maar KPN is niet goedkoop. En dan een boek op zijn. Oké. KPN komt fit naar mij. Wat is, kijk even, Osso Japon. Oeh. Je bent in de buurt. Warm. Shell, je bent warm. Pling. Osso Crossi, Mikado. Je was warm. Oh mijn god. Shell, je was heel warm. Osso Crossi. Shell zegt dat hij. Ja toch? KPN, ja, mi money. Oké. Laten we terug gaan naar het spel. Dan moet ik serieus houden, want ik kies maar ati brono. Mi edefaya. Nummer 7. Maak van deze letters een woord. Een letter hoort er niet bij. Even. Ja, daar ben ik weer. Man, Ishi. Dan wanneer je gaat bellen met KPN, gaan ze tegen je zeggen van mevrouw, we zijn in de buurt of het was een technisch probleem. Noem een kritisch probleem. Kritische omschrijving, een opstand of poging om macht over te nemen. Nou, dat is niet moeilijk. Ja, toch? Kijk, Shell zegt van, luister nog. Dit is makkelijk, man. Dit is makkelijk. Het is inderdaad een koep. Dat zeggen we ook gewoon in de Surinaams. Gewoon koep. Oh nee, wat even, ik zie hier staat koep. Koep. Ja. Maar zou je oproeren kunnen zeggen... Het vorige antwoord had
horen? Je had het goed. Je zei vrouw. Shell. Je zou hier ook nog kunnen zeggen oproero. Opstandig. Maar ik vind het niet een goede vertaling hiervan, want een poging om de macht over te nemen is toch wel echt goed. Ja. Ik kan Char oproeren. Ik kan Char oproeren, maar ik zeg gewoon koep. Dus ik ben het niet eens met het antwoord. Nee. Nee. Cijfer de code 2018-9. Doe tenti na IT. Nee. Wat voor woord krijg je dan? Doe tenti na sixi of tenti na IT of tenti na IT. En negi. Sana woordu. 3. Shell zegt 3. Mensen op Facebook. Nog een paar seconden. Wat is jullie antwoord? Ik ga wel iets zeggen. Maar dan wacht ik even naar het belletje. Drie. Hij is weer een beetje aan het haperen. Vervelend is dit, boy. Klink, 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 klink. Bij mij ging het antwoord ging het belletje sturen zodat ik kan zien dat jullie het leuk vinden. Oh, kijk, zelfs nutritie. Ik ga het opschrijven. Dat is wel interessant. Ik kom er straks op terug. Christy, maar kan jij deze orde van me afmaken? Deze orde van me afmaken. Christy, zei je. Ik hoor je steeds niet, je loopt vast. Ik geloof het ook dat ik steeds vastloop. Ik denk dat ik even ga... Als ik hem nu stop, dan moeten we weer overnieuw beginnen. En dat wil ik eigenlijk voorkomen. Snacky. Jij zegt snacky. Je had hem bijna goed. Aboma. Bijna goed, want een soort snacky. Maar dat was helaas niet het woord. Niet van deze orde. Helaas niet.
Even kijken, nu wel, ik weet het. Ik val er steeds in en ik val er steeds uit. Het is echt gewoon de verbinding. Hij doet ontzettend vervelend. Dus als ik er nu uit ga, dan helaas weer overnieuw beginnen. En dat wil ik eigenlijk voorkomen. Dat wordt gewoon kapot irritant. Ik was of ik net gewoon... Ken jullie nog de tijd dat je bijvoorbeeld mocht bellen als het op het internet staat? Prisi betekent bezoen, vloeken. Mooi zo. Helaas niet het woord trouwens. Maar zou je dat eruit kunnen halen? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Nee, het kan wel. Prisi. Je hebt gelijk, Shell. Shell is scherp, boy. Shell is scherp. Heel goed van jou. Dus je zou daar ook inderdaad prisi uit kunnen halen. Voor de mensen die niet weten wat het betekent, vervloeken. Heel netjes van jou. In de Oddo, helaas niet Snicky. Het hoort echt aboma te zijn. Dus het is eigenlijk ook naar het woord. Het is de vergelijking tussen iets heel kleins en dan iets. Dus het kleine is het worong, kweki worong, yusashi aboma. Ja. Voorzichtigheid geboden. Dat in het Nederlands kunnen zeggen. Je hebt een Nederlandse gezegde daarvoor. Wat is de juiste Nederlands gezegde hiervoor? Ja, je zou het kunnen vergelijken met van als je iemand een vinger geeft, dan gaat die persoon je hele hand nemen. En nee, ik denk het ook niet. Kwade, nee. Zachte heelmeesters maken stinkende wonden. Ik denk dat je het daarmee zou kunnen vergelijken. Ja, zachte heelmeesters maken stinkende wonden. Als jij iemand te veel ruimte geeft, of jij geeft te veel toe aan een bepaalde situatie, of je weet toch hoe het is, iemand is bijvoorbeeld heel vervelend, of die persoon heeft helemaal niet een goed gedrag, en iemand gaat een beetje kratjeri maken, zo van, hé luister, die persoon met wie je omgaat, je geeft die persoon wel heel veel ruimte om die nonsens uit te halen. Die persoon is niet zo, en en dan gaat die persoon het met jou doen. Daarmee kan het een beetje vergelijken. Dus zachte heelmeesters maken stinkende wonden. Ja? En dan moet je altijd mee uitkijken, want op een gegeven moment, aboma, ostrop you. Onyam you. Ja? Dus daar moet je altijd mee uitkijken. Voorzichtigheid geboden. Dankjewel voor jullie geduld. Deze haperende internet. Wat is de juiste spelling voor het volgende woord plaatsen? Wat is de juiste spelling daarvan? Is het kokobisma, kokobesma, kokobesma? Welke is het? Shell zegt 1. Het is toch echt wel de eerste hoor, zegt ze. De andere twee die kloppen niet. Die andere twee kloppen totaal niet, zegt ze. Is dat ook zo? Wat denkt de rest? Mensen van Facebook, mensen van YouTube, wat denken jullie? Je hebt het helemaal goed. Helemaal goed, helemaal goed. Waarom komt dit ding steeds te het is inderdaad niet de tweede, want je zegt niet kokobesma. Dat is niet wat je zegt. En je hoeft geen accentengraven erop te zetten. Je hoeft geen streepje op die E te zetten om dat te zeggen. Nee, dat is niet nodig. Het zijn twee aparte woorden die je gewoon bij elkaar kan zetten. Dus zo moet je hem ook uitspreken. Kokobesma. Dus het is helemaal correct. Goed gezien? Gaan door naar vraag nummer 13. Een woord. Een letter hoort er niet bij. Wanneer je die weghaalt, kan je daar dus een woord van maken.
P-U-B-S-T-U. P-U-B-S-T-U. Welk woord kan je daarvan maken? Je mag een letter eraf halen, maar je moet wel het woord maken met de letters die daar dan overblijven. Ja, dus de letter die saya tanabaka, dan de letter dat in meka woord doen. Een paar seconden. Nog een paar seconden. Wacht even. Want soms komt het antwoord ietsje trager binnen dan spoetu. Ik heb stoepoe. Ik heb stoepoe. Stoep. Trottoir. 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 Heb ik eruit. Ja, Shell. Die heb ik eruit. Ik snap, weet je wat ik zo grappig vind? Op een gegeven moment begin ik door te krijgen hoe jullie denken, toch? Dus je hebt het woord in je hoofd en dan wil je zo snel mogelijk antwoord geven en dan doe je heel iets anders in. Het is ontzettend vervelend dat. Maar ik snap het wel. Ja, stoepo. Stoeptoir. Nummer 14. 2 woorden worden 1. Spraak. En een dagblad. Wat is het? Okay. Shell zegt moffokoranti. Shell is op 3 voor. Juist, ik wilde het bijna zeggen, maar je hebt jezelf gecorrigeerd. Goed zo. Het is 1 woord, hè? Het is 1 woord. Wachten we even op de rest. Misschien dat de rest zegt van nee, maar dat is het helemaal niet. Dat is helemaal niet dat. Ik ben het er niet mee eens. Ik ben het er niet mee eens. Ja, je kan het er niet mee eens zijn, maar Shell heeft gelijk. Het is inderdaad moffo. Koranti. Heel goed. Mooi zo. Ook van. Ja, man. Hou vol. 15. We hebben weer een code. 6, 12, 1, 23. 6, 12. 1. 2, 3. 3. 2, 3. Je mag zeggen na. Nina. Nina Mindri. Nina. Puntje. Nina Mindri. Wat zou dit kunnen zijn? Mina, puntje. Nide na Mindri TV. Mensen van social media, wat is jullie antwoord hierop? Wat denken jullie?
Lingelingelingelingeling. Ik wacht even, want soms heb ik een vertraging. Ik wil niet snel zijn. Antwoord krijgen is natuurlijk tongo. Mina tongo. Kasi. Migado. Shell. Van je contact kasi. Van je contact kasi. Ik ben nu wel benieuwd. En jullie kennen me nu onderhand wel. Als ik iets zie en ik wil weten hoe je erop bent gekomen, ik ga je vragen. Ik ga je vragen, want dan kan ik iets leren, toch? Misschien heb ik het niet gezien, maar het is niet Cassie. Of heb je met iemand gesproken als maar bij Cassie, minder in tv? Ik kon niks bedenken. Oh gosh. Nee, maar misschien heb je met iemand... Ja, toch? Misschien heb je met iemand gesproken. Tegen je soms maar tegen je in de maffa zo toch? Migado, look van mijn taxmatori. Migado. Something. Laten we het zo zeggen, misschien is iemand even vergeten zijn tanden te poetsen. Dat je ziet kassie. Ja? Dat kan de. Je look in als mama of je praat dat migano. Sa de minder in de tv. Na casino. Sanda te. Het kan. Ik zeg niet dat die persoon het expres doet. Ik zeg alleen maar soms kan het voorkomen. Dus misschien dacht Shell. Dit is wat bij me opkwam, toch? Dat mij bedoelt, maar dat betekent toch? Mesa famis maar ik praxeer deze additie. Ik weet het. Ik weet het. Ja, sabi. Zo, ten je lukus maar niet van mij gaan. Kan daar als maar bij op een haast, dat is maar niet wat scientifiek. Ik ga no, jee. Ik ga van mijn taxmatori. Kom, orde me wat verder. Want niemand moet me komen uitschelden of me komen vinden van je tak mis aan je. Ko orde me voor. Nee, maar het betekent, ik ben me van geen kwaad bewust. Ja, ik ben in het midden. Ik bemoei me nergens mee. Ja? En als je kijkt naar je tong bevindt zich tussen twee kaken. Ja? De bovenste kaak en de onderste kaak. En daar bevindt de tong zich. Dus de tong zegt van, ik ben me van geen kwaad bewust. Ik bemoei me nergens mee. Niks. Dan kan je deze gezegde gebruiken. Ja, deze ode kan je van iemand korten. Ja, dan kan je zeggen van, die sma heeft een ode van me gekort. Asma tegen me, mina tongo, midena mindri tv. Ja? Dan kan je dat tegen die persoon zeggen. Gaan we door naar de volgende vraag. Dit wordt een pittige piramide. Maar ik ben benieuwd of u wordt geraden. We hebben A. Ben ik nu aan het haperen, maar hou vol. In de piramide staan. Niet gelijk alle letters door elkaar te husselen. Soms zijn het kan verplaatsen. Of lettergrepen die je kan verplaatsen. Ik zei het net al, soms is het een beetje gemeen dit spel. Je ziet al dat
Wang 3 keer voorkomt, in de derde rij, de vierde. Bara. Jill zegt, ik kan er bara van maken. Shell zegt, ik kan daar bara van. Zie je er nog een woord? Laat eens zien. Ja, daar zijn we weer terug. Jeetje. Voor oorpaciëntie. Bari, precies. Bari, dat was waar ik naar op zoek ben. Maar, je zei bara en dat is ook goed. Zie je nog een woord? Want ik zie dat jij heel scherp bent, Shell. Dus kan jij nog een woord eruit halen? Jij bent heel scherp. Zie je nog een woord die eruit kunnen halen? Even kijken. Hey de vivre, Bari, Shell, Abra, heel goed. Ik zat er een beetje op te wachten. Ik dacht van, ik blijf net zo lang wachten totdat je antwoord geeft. Ik heb het heel goed gezien. Srapu. Srapu, srapu. Dat meer. Dankjewel, dankjewel. Hi de vivre, hallo, Bonconetti. Leuk om weer te zien. Tijdje niet gezien, maar wel leuk dat je eventjes binnendropt. Gezellig. Gezellig, man. Eens even kijken. Mina, puntje, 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 puntje. Dat moet zijn bemoei, niet benoei. Wat is dat nou? Mino e bemoei nanga lingamang trobi. Wat is dit nou?
Wat zou het kunnen zijn? Welk woord zoek ik? En het is natuurlijk niet benoei, het is bemoei. Bemoei, bemoei, bemoei. What do you all think? Kot yesi. Of koti yesi. Kot ye. Mina koti yesi. Mino e bemoei na galinga mantrobi. Ja? Hou mij er buiten. Hier wil ik niks mee te maken hebben. Bemoei me niet. Ja, ik bemoei me niet. Ik wil niks horen. Dat is wat je ermee kan zeggen. Dat is wat je ermee kan zeggen. Mooi gezegd trouwens. Mooie Odo. Gaan we door naar de laatste vraag. Voor de eer. Ja, Jagrani. Zet je schrap. Hier gaan we ervoor. De laatste piramide. Wel kan je plaatsen op de laatste rij. Het is een 6-letterig woord. U, pu, kodiesi. Hoe zou je het kunnen uitleggen? Ik ga er straks op terugkomen met de uitleg. Hoe je dat kan vertalen. Eerste piramide. Wat zou je daar kunnen plaatsen? Wat halen jullie uit de piramide? Laatste vraag voor de eer, Jagrani. U, pu, omu, pu. Ik zeg u met dus pu. Het antwoord, klompu. Laten we even naar kijken, klompu. We hebben omu. Ja, omu. Pu, puf. Wanneer iemand puf, een scheet laat. Moppo. Je mag ook zeggen komoppo. Je mag ook zeggen komoto. Je mag ook zeggen motto. Dus 4 manieren om te kunnen zeggen ga weg of weggaan. Klompu. Maar ik denk niet dat hij helemaal klopt deze. Weet je waarom? Omdat de L er niet tussenin staat. Dus als je hem niet had, niet erg. Hij klopt gewoon niet. Deze is niet goed. Als er nog ergens een L stond, ja, dan wel. Dan wel. Deze is niet goed. Helaas. Kotiesi is wanneer iemand hardhorend is of doof. Dus je zou 2 dingen kunnen zeggen. Ajers ma brokotiki iniesi. Alsof jij hardhorend bent, doof bent. Juist, Shell, er is geen L, dus hij klopt helemaal niet. Hij klopt helemaal niet. Hij is niet goed. Helaas is dit een fout. Jammer, anders was hij wel mooi geweest, deze. Even kijken. Kot Jessie. Je bent gewoon doof. Je bent hardhorend. Of je doet alsof je doof bent. Is het hetzelfde als stranga Jessie? Nou, een vraag aan jullie stellen. Is kot Jessie, zou je kunnen zeggen van dat het hetzelfde is als stranga Jessie? Kom pot mi fessi baka. Maar misschien denken jullie van ze is niet in de ruimte. Ik ben precies hier in die ruimte. Ik weet niet of dat synoniemen van elkaar zijn. Tranga Jessie en kot Jessie. Maar je zou ze misschien wel hetzelfde kunnen gebruiken. Het zou misschien kunnen. Tranga Jessie, kot Jessie. In ieder geval hardhorend. Doof. Mensen,
Ik wil ten eerste zeggen, nogmaals, mijn excuses voor het gehele gedoe. Ja? Stuur de rekening maar naar KPN. Die mag het op gaan lossen. Nou, nonsense. Dankjewel voor jullie geduld en voor het aanhouden daarvan. Ik kan me voorstellen dat het niet lekker is om zo ernaar te kijken en naar te luisteren. Het speelt ook niet echt lekker. Dus dankjewel, dankjewel, dankjewel. Ik heb wel iets leuks, want misschien dat jullie niet in de gaten hebben. Of niet hebben gezien. Maar er is een beta-versie voor een app die eraan zit te komen. Op de website van Spanktour Academy zie je de beta-versie. Beta betekent eigenlijk een proefversie. Dus er zijn nog heel veel dingen achter de schermen die bezig zijn. Maar er zijn enkele dingen die we daarmee gaan doen. En een van de dingen is dat we de spelletjes die we spelen voor Spanktour Academy, die zullen daar ook in aanwezig zijn. En er wordt dan op een andere manier gespeeld. Daar ga je dus echt spelen voor punten. Dus als je bijvoorbeeld een vraag goed hebt, dan krijg je een hartje. Heb je het vraag fout, dan gaat er een hartje van af. Speel je tegen de tijd, bijvoorbeeld 30 seconden, dan krijg je 3 hartjes. Krijg je het antwoord in 60 seconden, dan krijg je 2 hartjes. Zo niet, gaat er sowieso een hartje af. Nou, dat kan je ongeveer voorstellen. En die spelletjes worden dan ook in die app gezet. Wat we ook in de app gaan aanbieden, is de mogelijkheid om de teksten die worden aangeboden in de basislessen, die komen daar ook in te zitten. En dan kan je ze met een soort van teleprompter kan je ze meelezen. Dus heel handig. Voor mensen die zoiets hebben van, ik kan het wel spreken, probleem, ik wil het ook snel kunnen lezen of leren lezen. Dan, aan de hand daarvan kan je daar eigenlijk al gebruik van maken. Er is al een soort van kleine stukje tekst die al te zien is en dan kan je zien hoe het werkt. En het is echt heel bijzonder hoe dat werkt. Je leest het dus mee en je kan ook de snelheid aanpassen. Dus ben je iemand die zegt van, Arkino, ik ben nog niet zo snel. Dan kan je de snelheid langzaam plaatsen. Zeg je van, no, ik ben best wel snel hoor en ik wil het ook snel lezen. Dan kan je de snelheid weer aanpassen naar snel. Dus de teksten die in de basislessen beschikbaar zijn, die zullen daar ook in geplaatst worden. Je kan dan ook zien wat voor woordtypes er zijn. Je kan zien wat de vertaling van de zin is, et cetera, et cetera, et cetera. Dus dat is heel spannend, heel leuk. Ik zou zeggen, ga er vooral naar kijken. Ga eventjes kijken. Kijk even een paar seconden zo van, nee. We zijn echt bezig op heel veel leuke goede wijze. Om ervoor te zorgen dat iedereen wel een beetje Surinaams erbij kan hebben. Ja? Voor sommige mensen is misschien de basis net iets te veel. Maar in die app zou het heel mooi kunnen zijn als je dat op een laagdrempelige wijze wel zou kunnen doen. Maar jullie gaan het vanzelf zien hoor. Jullie gaan het vanzelf zien. Je gaat het vanzelf zien. Mensen, mijn tijd zit er weer op. Want ik moet weer terug aan het werk. Want ik moet ervoor zorgen dat die beta-versie natuurlijk wel zo goed mogelijk werkt. Dus werk aan de winkel. Ik zie jullie weer volgende week met een nieuw spel. Nou, laten we erop hopen dat het nu wat beter gaat hoor. Want agahaper, jugo nang agahaper. Ano kaya na internet. Dus laten we de vingers kruisen. Ik wens jullie een hele fijne weekend. Geniet van je weekend. Ja. Shell, jij was inderdaad echt een ster. Jij doet jouw naam eer. Shell Art Star, jij doet jouw naam echt eer. Want jij was echt super snel met de vragen. En dat wil ik graag zien. Ik hou daarvan. Dat laat mij zien dat jullie zelfverzekerd zijn. Dat laat me zien dat jullie uitdaging niet uit de weg gaan. En jullie houden me ook scherp. En daar hou ik van. Ja? Hou het vol en pas het ook toe in het leven. Zou ik zeggen. Hier is een wijze les. Ja? Pas het ook toe in het leven. Ontzettend veel lobby. Blessie. En geniet. Graag gedaan, Shell. Ook jij bedankt voor het zijn. De Vivro, ook leuk dat je even langs dropte. We are out. Ciao, ciao.